bros, this shit so hard. AO leaves, you gotta kill. Ik is een treinkiller, wij zijn gauw die niggas, hoe span ik dan niet willen. Ik is op Super Saiyan 3, Boeddha kan je, ik is pannen in je huisen. Ik is pannen in die compagnieën. Kan je wijzen gauw die rappers, ik vang jelle koppen zoals maïsen. Jelle weer en ik loop jelle in kluisen. Al mijn bitches als geklauw, ja ik staan voor die mic en ik flow. Ja, jelle niggas maar wel beef. En als ik nog gestipt ben, ik begin dan als een bende. Ik zal dan aan die hoed en ik zal dan samen met jeans. En ik stip hoe het zo aan. En ik is dan samen NBA logo. Vieles met z'n solo. En als ik nog gestipt ben in het jam, dan op mijn stage. En die dealers aan die face, krijg je NBA. Chase me rollen pace. Aan mijn praten dan geteest. Aan die hoed en de geteest. Als ik stip, kan wel lekker doen het in die days. En mijn sniper is geaim. Ik is er niet geheim. Doe niet goed voor mijn stil, doe niet goed voor die fame.